train vanaf deze week alles terug mee met de groep. Ik heb 3 weken in squat moeten trainen door een klein scheurtje in mijn hamstring. Op zich heb ik qua blessures dit seizoen nog redelijk gespaard gebleven, behalve die stamp op mijn tenen in het begin van het seizoen. Het kan gebeuren. Dus het was korter of gedacht ook. Normaal was het 4-5 weken en ik ben er in 3 terug. Dus hopelijk valt alles goed mee deze week en dan kunnen we weer naar die laatste 2 wedstrijden toe werken. Ja, maar ik kan dat redelijk goed relativeren. Ik heb een Oostende periode gehad waar ik bijna 2 jaar niet gevoetbald heb. Dat was iets moeilijker, dus als ik dan een keer 3 weken uit ben, dan is het wel. Ja. Ik ken niet veel spierblessures, dat is het enige aan mijn tante wel. Dus als je daar nu een oploopt, weet je niet hoe je daarmee moet omgaan. Maar ja. Het werkt gewoon hard verder in squat en je weet dat je op korte termijn, relatief korte termijn, wel terug zit. Alleen is het natuurlijk niet leuk als je je wedstrijd als Club Brugge moet missen, dat is het enige. Het is gewoon nu misschien wel wat toewerken naar volgend seizoen. Mathematisch misschien kan het nog altijd in de problemen komen, maar ik vermoed eigenlijk niet dat dat nog het geval zal zijn. Dus ik denk dat met de nieuwe coach ook nu al wat toewerken is naar volgend seizoen ook. Zeker ook met de maandtraining die we nog hebben achter het seizoen. Ik denk dat dat nu de belangrijkste focus is. Met die had ik ook een goede relatie, dat weet iedereen. En hier vond ik een goede coach ook. Nu is het iets anders, ander systeem een beetje, andere manier van trainen, andere manier van werken ook buiten het veld. Maar de coach heeft wel een visie waarin hij mee kan vinden en hij is wel staat op discipline ook aan allemaal, dus dat vind ik ook allemaal belangrijk. Dus ik denk dat als hij een voorbereiding zijn ding kan doen, dat hij wel zijn stempel op deze ploeg kan drukken. En dit nu weer de hele week mee. Ik heb 3 weken gemist natuurlijk, dus conditioneel moet je wel weer wat opbouwen. Maar ik vond de wedstrijd van de jongens tegen Club Brugge niet slecht. Dus het zou kunnen dat dezelfde ploeg weer speelt, dus je weet het niet. En dan is er nog maar 1 wedstrijd. We gaan zien wat er gebeurt, maar goed, hoe dan ook, ik zeg het, ik probeer nu ook naar volgend seizoen toe al toe te werken. Als je er nu 3 stilgelegen hebt, dan moet je niet te veel rust mee pakken nu richting volgend seizoen. Dus